Vandaag gaan we een beestfit doen. Wat is een beestfit? Dat is eigenlijk de ambachtelijke, traditionele tussenpas wanneer je een pak bespook laat maken. Het is een stap die je eigenlijk niet meer ziet in Nederland. Wij doen het ook niet bij iedereen. Is ook niet per se nodig. Maar wil je echt het beste eindresultaat hebben qua fit, de meest persoonlijke beleving, ja, dan is het wel een must om te doen. De beestfit betekent eigenlijk dat je na je eerste afspraak voor het eerst terugkomt. Tijdens de eerste afspraak kies je natuurlijk je stoffen, je maten worden gemaakt. Op basis daarvan wordt er een patroon voor je gemaakt, geknipt. Dat wordt in elkaar gezet. En dan heb je dit eigenlijk als resultaat. Dus dit is het jasje, dit is de broek, die heb ik al aan. Nou, Gillette zou hetzelfde werken. Dit is dan een tweedelig pak. Dus laten we even kijken hoe zo'n taillefit, zo'n beestfit eruit ziet. Stof is dus geknipt. Alles zit heel los in elkaar. Dus dat kan je er feitelijk gewoon weer afsjorren om aanpassingen te maken. De revers zijn niet afgewerkt. De nek is niet afgewerkt. Er zitten geen knoopsgaten, nog op de mouw, nog aan de voorkant. Hier zitten ook geen zakken. Hier zit geen borstzak. Je kan dus zo'n basically alles nog aanpassen. En zelfs bij mij zit er nog wat extra's in. En dat probeer je altijd met klanten ook te doen. Hè. Je moet elkaar leren kennen over de jaren heen. Elk kledingstuk, elke stof, elke smaak, elk seizoen is anders. Bijvoorbeeld omdat ik een rare schouder heb. Die het ene moment omhoog staat, dan naar voren, dan naar achteren. Is er gekozen om bij mij extra plooitjes te maken. Waardoor er nog meer ruimte is voor correctie. We gaan dan in deze video dit pak eens passen. Althans, ik ga passen. En mijn collega Amy, die gaat alles met mij doornemen en toelichten. Dan zul je ook zien dat dat inderdaad gewoon echt een dialoog is. Ik heb heel veel punten, maar ik kan natuurlijk niet altijd mijn zin krijgen. Zij zal ook uitleggen wat oorzaak, gevolg is. Zo trachten we dat altijd te doen, zodat je bewust gekleed bent. Weet waarom zaken zijn zoals ze zijn. Dus hoe je stof bijvoorbeeld valt, waar men wel of geen plooi is. En hoe je dat kan bewerkstelligen. Dus laten we maar gewoon eens aan de slag gaan en dat pak gaan passen. We gaan passen, dus Amy gaat aan de slag met mij. Ik ga eerst die colberts aantrekken. Ik heb je daar even mee, want er zit natuurlijk geen voering in. Dus hij zal wat lastiger aanschieten daardoor. Ja. Want een voering zorgt er natuurlijk voor dat een jasje wat makkelijker aanglijdt. Dat klopt, goed dat je het zegt. Dat heb je wel even mee goed in je rug. En dat brengt mij gelijk eigenlijk bij een tip. Ik ga er alweer dwars doorheen natuurlijk tijdens het passen. Is van, als je een pak gaat passen, is het wel handig om een aantal zaken zelf ook goed voor te bereiden. Zorg ten eerste dat je een overhemd aan hebt. Niet iedereen draagt tegenwoordig altijd een overhemd eronder. Dus als je dat met een polo doet, een pull-up over, neem dat ermee. Of allemaal. Bij voorkeur heb je een gladder overhemd aan. Een poplin bijvoorbeeld, zoals dit. Want vanwege het gebrek aan die voering valt dat toch iets minder. Wat ook natuurlijk belangrijk is, dat je de juiste schoenen aan hebt. En dan zullen sommige mensen bij mij nu zeggen van ho, je hebt die schoenen niet eens dicht. Dat klopt. Om heel eerlijk te zijn, ik draag mijn schoenen nooit dicht. Dus zo draag ik ook mijn pak. Dus dit is voor mij realistisch. Een goed humeur en vertrouwen helpt ook. Laten we eens aan de slag gaan, Amy. Waar mag ik staan? Waar je staat is helemaal prima. Je staat Dat goed recht voor de spiegel, dus dan kun je makkelijk meekijken. En ik speld eerst even die jas voor je dicht. Yes. Nou, je hebt hier die 2 lijntjes lopen, die wat korter zijn. Dat is eigenlijk waar je knoopsgaten komen. Dus dat is de nuttige spaghetti, om het zo maar te zeggen. Yes. Oké. Dus hier zit je knoop 1. Hier zit je knoop 2 zo meteen. Oké. En dat is dan, ik ga ervan uit dat het goed is bij mij, logisch. Ik heb vaker een pak gehad. Maar hoe weet een klant ongeveer waar zo'n knoop hoort te zitten? Zijn daar nog bepaalde richtlijnen voor? Ik neem dat zo ook met je door nog maals om te checken met het model. Okay. Maar in principe heb je natuurlijk je taille. En jij houdt natuurlijk van dat hij iets lager zit. Normaal zit hij daar net inderdaad 2 vingers boven. Dus nu zit hij op een normale hoogte eigenlijk. Ja. En deze is op basis met de zakken en de afstand tussen de onderkant eigenlijk bepaald. Is er natuurlijk dat je zegt van ik wil die knoop eigenlijk, nu ik hem zo zie, lager, hoger. Dan kan dat natuurlijk altijd. Het zou een punt kunnen zijn. Kijk, bij mij is het natuurlijk mijn gewicht fluctueert. Ik heb inmiddels begrepen vanuit TikTok-advies dat het insuline is. Dus dan zet je buik uit. Als je buik uitzet, dan gaat die knoop hoger, lager zitten. Dus je moet ergens, give and take, een keus gaan maken. Denk ik dat je het best gewoon klassiek het aan kan houden. Dus hier heb je die taille, tak en dan 2 vingers, 3 vingers omhoog. Dat lijkt me goed. Dus ik denk dat dit gewoon een goede hoogte is. Met name als je je buik inhoudt, dan vind ik dat zo eigenlijk goed. Het is ook als je hem lager plaatst, zeg maar hoger, dan heb je natuurlijk dat hij hier meer open valt. Ja. En lager heb je dat je ook meer de
buik eigenlijk benadrukt. Ja, klopt. Dus heb je ook meer een buik, dan accentueert dat de buik ook meer. Dus dat kan ook daarom. Dus daar zit wel een correlatie tussen. Dan denk ik dat dit gewoon een verstandige positie is, omdat dit gewoon op de meeste punten goed is. En ja, emphasis op de buik, daar krijgen we een commentaar op. Dat is dan wat het is. Oké. Ja. Dan zou ik zeggen, laten we daar die positie van het knoopsgat doen. En de rest maar eens door gaan nemen. Dus we hebben die knoop gehad. En dan is eigenlijk het volgende. Gaan we nu... We gaan van boven naar beneden het pak doorwerken. Dus we beginnen nu bij de kraag. Dat we dat goed kunnen zien. Het belangrijkste bij de kraag is eigenlijk dat hij gewoon goed aansluit. Ja. Namelijk niet dat hij af gaat staan, dat je zo'n nekcap krijgt. Dus dat hij gewoon er goed tegenaan ligt. Ja. Nou, op de rug kan ik zien dat dat zo is. Je ziet ook evenveel van de kraag van het overhemd er onderuit komen. Ja. En je kan het zelf nog even goed bekijken om ook naar de zijkant te draaien. Want dan beweeg je ook en dan kun je zien... Dat hij gewoon netjes blijft zitten. Ja, ik vind dat zelf het allerbelangrijkste punt bij een pak. Ik kan me daar echt kapot aan irriteren. Aan pakken die zo'n neckgap hebben. Mensen als ze bewegen, dat je allemaal ruimte ziet. Dus ik bedoel dit zie je bij zoveel pakken staan. Zelfs bij bespoke tailors. Dat is echt krankzinnig. Het is gewoon niet goed gemaakt. En dat is voor mij cruciaal. Anders ga ik de pak gewoon niet dragen. Dat moet ik niet hebben. Dus even kijken. Als ik dit doe. Ja, dat ding dat lijkt alsof hij eraan geglued is. En jij ziet hem ook aan de achterkant nu dat hij blijft zitten. Hij blijft gewoon mooi zitten, ja. Anders gaat dit ding gewoon de afvalbak in. Oké, dat is mooi. Die sluit aan. Begin ik bij de schouderbreedte, dus hoe die op het schouderbot zit. Hoe voelt dat voor je? Als ik hem zo voel, zit hij net een klein stukje over je schouderbot heen. Nou, dat is ook prettig, want dan heb je wat meer bewegingsruimte erin. Ik heb mensen die wat strakker, fijner vinden, wat losser. Nou ja, kijk, ik heb natuurlijk vaker pakken gehad, logisch. Ik denk dat dit is hoe ik dat gewoon wil hebben. En dat brengt je eigenlijk ook bij wat is bespoke. Je hebt dan altijd, dat zul je ook weer in comments hier krijgen, die wise guys. Dat heurt zo, dat hoort zo. Dude, niemand vertelt mij hoe ik iets moet doen. En bij bespoke klanten, en wij zijn daarin met alle respect de enige in Nederland, zijn jongens die hoef je echt niet te gaan vertellen hoe iets moet. Het zijn wel mensen die zeggen van, weet je wat, jij hebt kennis en kunde. Ik heb het vertrouwen in jou. Kan je mij uitleggen wat de gevolgen zijn van bepaalde keuzes? Wat zou je advies zijn? Dat is een hele andere manier van benaderen. En dat is ook waarom ik pakken interessant vind. En wat je de filosofie ziet bij ons is... laten we het bewust gekleed noemen. Natuurlijk werk je met de tradities en de richtlijnen. Alleen, ja, rechtdoor. Soms gaan we linksaf, er dwars overheen. Dat is echt maatwerk. We maken iets waar een klant zich prettig bij voelt. Daarvoor moet je ook heel confident zijn als klant, helemaal als je base fits gaat doen, om de gevolgen van je keuzes ook te gaan ervaren. Sommige klanten komen er inderdaad achter, kun je €1000 kosten van, had ik misschien niet moeten doen. Lesson learned. Oké. Ik wil het zo hebben. Ik vind dit prettig. Het geeft mij een mooie balans. Ik vind het ook passen bij dat pak. En met name ook, doe die schouder maar wat breder. Want zolang die voorkant breed is, vind ik een mooiere relatie. Als je die bovenkant helemaal gekrompen doet, waardoor je helemaal zo staat, wordt die voorkant alleen maar groter. Dus ik denk dat dat een goede balans is. Ja. Dan het tweede punt bij de schouder is eigenlijk hoe die hier over de schouderronding heen loopt. En daarbij zie je, waarschijnlijk als je die kant omdraait, naar de achterkant, zie je dat je hier een klein beetje een kuiltje krijgt, als het ware. Ja, zo'n vetrol van stof, zeg maar. Ja, nou, die wil je eigenlijk dus niet hebben. Dus wat ik ga doen, ik vouw zo even je kraag omhoog. Die stof gaan we boven bij de kraag erin schuiven. Ja. Dus op het moment dat dit omhoog komt, zul je zien dat het gelijk mooier over de rug heen gaat. En dat je hier, ik hoop dat je dat kan zien, daar zie je nog een beetje van die ribbeltjes. Die trekken dan ook weg, omdat hij dus dan de ruimte heeft om er rustig overheen te vallen. Let's do that. Pak ik heel even spel erbij. Vaak met klanten, als je zoiets hebt, dan pak je natuurlijk gewoon een fototoestel erbij. Dan maak je een foto, kan die klant dat ook zien. Je kan er ook gewoon nog een spiegel achter zetten. Dat kan ook. Dan kan je alles meekijken. Even kijken. Pakken we hem vanaf het punt waar die gleuf eigenlijk begint. Nou, dat is hier. En dan spelden we hem over die kraag heen. En afgezien van dat afspelden, wat ga je dus dan feitelijk nu doen met dat kledingstuk om die rimpels weg te halen? Wat ik dus net uitlegde, die kraag halen we los. Ja. En als ik hem zo bij jou zie, ook een klein stukje bij de schouder. Ja. En dan schuiven we dus eigenlijk het achterpand omhoog. Dus in de kraag weg, als het ware.
Ja. Dat soort correcties kunnen dus eigenlijk alleen met een Based Fit. Dan is het wel het mooiste, ja. Nou, wat je gewoon merkt ook met het werk wat we doen, het vermaken, is het moment dat je dat pak al in elkaar zit, dan is het toch, hoe zeg je dat netjes? Anders. Nou, als je het ziet, zie je nu hier dat je dat randje hebt. Dat is dus de stof die weggaat. Eigenlijk. Dus die naar boven toe geschoven wordt. En dan loopt die achter mooi met de rug mee. En zou je dan nu zeggen van oké, dat patroon is dan wat te ruim gesneden veiligheidshalve? Of is dat echt gewoon die extra plooi die erin gebouwd is ook? Het heeft te maken met de ronding van je rug. Sommige mensen die staan wat meer naar voorover en anderen wat meer naar achteren. Ja. Op het moment dat je dit hebt, dan kan het dus zijn... we proberen dat te meten op het moment van de schouderverlaging. Ja. Maar als ik jou ook al zo zie met het opmeten en nu, zie je dat jouw schouder, en daar heb jij wel vaker last van, anders staat. Je ziet dat hij met het meten stond hij recht volgens mij? Redelijk recht, ja. Maar je ziet dat er nu echt wel weer een stuk verschil in zit. Ja. En dat verklaart ook, ik hoop dat je het kan zien. Maar hier loopt hij tot hier. En hier loopt hij een heel stuk verder door. Dus dat heeft te maken met eigenlijk de afloop van je schouders en de ronding daarvan. De facto dus voor mij is het zo dat een pak bij mij dus eigenlijk nooit altijd goed kan zitten. Nee. Binnen alle redelijkheid en billijkheid. Omdat die schouder blijft veranderen. Ja. Hoe zorgen dan dat die nek wel altijd gewoon goed blijft? Dat heeft te maken met je hebt zeg maar de voorpand en het achterpand. Ja. En daar stik je eigenlijk zeg maar de nekgrootte in. Dus op het moment dat jouw nek niet qua dikte verandert, zal die gewoon goed aan blijven sluiten. Oké. Op het moment dat dat smaller, dunner wordt, dan kun je alsnog krijgen dat die nekgap ontstaat. Zo waar is die nek blijven hetzelfde. Oké, helder. En aangezien jouw schouder over het algemeen rechts wel vaker lager staat, zou ik het dus wel qua vermaak meepakken. Aangezien dit meer jouw natuurlijke houding is dan dat hij het eigenlijk eerst was. De issue is mijn schouderstress, om het zo maar te zeggen. Die is de laatste tijd mijn inziens verdwenen. Maar blijkbaar is dit dan mijn natuurlijke houding. Zo ontdekken we ook nog iets. Ja. Oké, dan lijkt me dat de meest veilige optie. Doen we dat. Keus gemaakt. Goed, gaan we dat doen. Gaan we naar de armen toe. Ja, deze dingen. Bicep, onderarm. Als je die beweegt, dat voelt gewoon goed. Laten we even kijken. Dat is ook de vraag. Dit is ook altijd belangrijk voor mensen. Van, je moet realistisch zijn wat je in een pak kan doen. Hè? Kijk, ik denk dat je in een pak een deur moet kunnen open doen. Ook het bovenste slot. Weet ik veel. Iemand nog een uppercut moet kunnen geven of zo. Een paraplu moet kunnen vasthouden. Een koffertje. Hè? Bestaan die dingen nog? Koffers, weet ik veel wat. Naar de wc moet kunnen. Dat is de beweegruimte die ik belangrijk vind. En sommige mensen willen het te strak hebben. Dan kan je minder bewegen. En anderen willen het ruimer. Maar dit is wat ik max in een pak doe. Dus dat is goed. Ik zal alleen even kijken altijd of je nog iets kan eten. Dat lukt ook. En een slok drinken nemen is ook dat ook. Je kan je jas ook nog open doen natuurlijk. Ja. Dit is voor mij, vind ik, een goede balans hoe het voelt. Eens kijken hoe dat eruit ziet ook. Ja, en hou er rekening mee. In de split zitten natuurlijk geen knopen. Dus die wijkt nu nog een beetje uit. Maar die valt natuurlijk... Die zal slanker zijn. Ja, de issues. Ik heb altijd met die armen ook wel rare dingen die ik doe. Waar ik altijd spijt van krijg. Dus ik denk dat we nu maar gewoon hem eigenlijk zo moeten houden. Ja. En wellicht bij de volgende fit dat ik nog denk van slank die onderarm af. Alleen, dat kan, ja, de vraag is daarbij... als we hem heel taps gaan maken, de comfort maakt er niet zoveel uit daar, maar staat het nog wel in verhouding met de rest? Het is allemaal onderlinge proporties die goed moeten zijn. Ik denk dat dit gewoon goed is. Ja. Dan het volgende punt wat je ziet bij jouw arm is ook weer vanuit die schouder, dat deze arm wat meer naar voren gedraaid zit. Ja. Dus je ziet dat deze ietsjes meer in een draai zit en deze wat rechter valt. Klopt. Waardoor je hier wat minder van het overhemd ziet en hier wat meer. Volgens mij is het ook gewoon, als ik zo kijk in die spiegels, deze arm die lijkt wel 5 centimeter langer hier. Ja. Omdat die schouder dus lager staat. Mee, dat is wel geflikt eigenlijk. Officieel zie je natuurlijk wat meer van het overhemd. Ja, ik wil dat gewoon zeg maar klassiek houden. Dus voor mij is dat de regel. Dat is ook eigenlijk hoe je mouw hoort te zijn. Hè? Dus we gaan hier opeens wel klassiek zijn. Dus dat hij net over die muis, dus dat knobbeltje hier valt. Ja. Dan komt het overhemd gewoon netjes 2-3 centimeter onder vandaan. Dus laten we dat maar aanhouden. Ga ik hier even of wie.
Ja, hier valt hij dus net over het... Ja, ik vind die eigenlijk ook gewoon goed. Dan is dat, ik weet hoe dat zit natuurlijk, maar ik weet niet of je dat op camera hebt. Kijk, als je nog goed kijkt bij deze arm, zie je dat eigenlijk aan de buitenkant, dus waar mijn pink zit, er meer overhemd zichtbaar is dan aan de andere kant. Dat heeft te maken met de kromming van je arm ook weer. Ja. Issue is daarbij, bij mij, dat soms kan die arm helemaal recht. Dus zeg maar zo, zie je, dan valt hij gewoon perfect. Maar hij staat in de realiteit zo. Zou jij die onderkant ook schuin gaan snijden om daarop te anticiperen? Of zeg je van, ja, je kan hem beter dan maar algemeen doen, want dan is hij eigenlijk altijd wel goed. In plaats van, soms is hij perfect en soms is het gewoon een drama. Is helemaal wat je zelf mooi vindt natuurlijk. Op Ja. het moment dat hij schuin is het dat hij aan de voorkant korter wordt. Dus dan ga je wat meer van het overhemd op deze manier zien. Is het dan dat je hand recht staat, ja, dan zie je wel heel veel keus gemaakt. Dan gaan we hem gewoon zo houden. Ja. En kijk, en zo ontdek je, en dat is dus ook waar je goed tegen moet kunnen, helemaal als je echt volledig base fit doet. Je gaat je eigen imperfecties ontdekken. En wij proberen je te begeleiden, zodat je bewust weet hoe dat komt, wat de oplossingen kunnen zijn, de pro's en cons, zodat je zelf de beste keus kan maken. Dat is belangrijk. Oké. En ook op het moment dat er iets met je pak is, dat je denkt van, dit heeft hiermee te maken. En daarin ook de keuze kan maken van wat vind ik daar storend aan en wat niet. Klopt. Als jij gewoon ontspannen staat, niet rechterop dan wat je normaal staat. En wat doe je nu dan? Ik meet zeg maar 1 of de punten hier gelijk vallen. Of dat echt meer echt in jouw schouder zit. Nou, hier zit dus een klein verschil in. Dus die ga ik als eerst eruit spelden. Ja. En dan ga ik hem aan de achterkant afspelden op het bordje hier. Okay. Dat hij precies gelijk loopt. Goed. Dus ondanks mijn woeste spieren en welvarende bouw ben ik niet perfect gebouwd. Nee. Dat is niemand, dus als dat een geruststelling voor je is in ieder geval. Ik heb er ooit eentje gehad die beweerde dat hij perfect symmetrisch was. En was dat ook zo na het meten? Nee, natuurlijk niet. Kan je thuis ook checken, hè? Moet je zo'n spiegeltje precies op het midden van je neus zetten. Dan schrik je jezelf dood van de verschillen in je gezicht. Ja. Je hebt er altijd 1 op de zoveel tussen die iets bedenkt dat je denkt van oké, die optie kende ik nog niet. Die kunnen we niet vermaken of aanpassen. Het gaat hem gewoon niet worden. Komt hij zo te zitten? Even kijken. Als ik hem zo draai, dan wil ik hem eigenlijk... Hier even je die moet iets verder. Yes. In principe moet hij dan bij die witte vallen. Ja, en deze wipt iets meer naar voren, ook omdat die arm dus zo naar voren gaat. En ik hou hem natuurlijk nooit vast. Als jij hem eens loslaat. Dus op het moment... Mouwlengte is natuurlijk een cruciaal iets. Kijken. Ja, en die voorkant, want hier is die achterkant, die stoort nog wat. Kan jij die verder afspelden? Helemaal rondom. Dan kan ik het beter beoordelen. Tuurlijk. Hou er rekening mee dat de split van de, waar zeg maar de knopen komen, dus een mouwhuis, ja, die zit er niet. door de spelden nog ietsjes meer bol gaat staan. Nee, maar ik zie nu gewoon niet goed het beeld, omdat die achterkant wat verblindt, moet je dat zeggen? Kijken. Ik denk dat hij zo eigenlijk zelfs in dezelfde hoek ook valt. Ik zit mee te kijken hoor. Dan, Ja, ik heb toch het idee dat deze nog korter is dan deze. Ik schuif heel even jouw hemd omhoog. Ja, het kan ook zijn dat we ontdekken dat die botstructuur anders is. Hè? Dat die anders aangepast moet worden. Dat krijg je altijd als je verder gaat analyseren. Wat zeg je? Loopt hij zo goed? Ik heb het idee dat als het overhemd omhoog loopt, dat hij gelijk loopt. Okay, dan valt hij hier precies over het bordje. En hier heb je net dat halfje. Ja, is goed. Gaan we op jouw expertise af. Hè? Moet ik me daarop vertrouwen. Het is wel belangrijk als je een pak bij iemand laat maken. Ja, als je dat vertrouwen niet hebt, dan kun je ook niet naar de tandarts. Je hebt geen idee wat ze doen namelijk, met samenwerken. Ik heb het idee dat jouw hemd
ook afgestemd is op dat jouw schouder iets anders valt. Zou je ziet dat die strepen anders lopen. Ja, en blijft fluctueren. Dus dan gaan Dus we dat gewoon hem op het beetje. bot gooien. Het is natuurlijk wel heel veel precisie en mierenneuken. Maar oké, that's what we do. Oké, dan gaan we hiermee aan de slag. En dan zien we de volgende keer of daar nog een fine-tuning moet. Gaan we naar de zijnaden toe. Dus eigenlijk hoe die bij de borst, taille en heup zit. Hoe voelt dat voor jouzelf qua gevoel? Ja, de borst voelt gewoon goed, sluit aan, zit niet te krap. En ja, er komt natuurlijk nog een voering in. Ik denk dat er ook voldoende ruimte in zit. Ziet er ook gewoon revers sluiten netjes aan. Dus mijn inziens is dat oké. Ja. Hier voelt hij voor de rest goed, maar je ziet hier wat plooien. Ja. Dus. Je ziet zeg maar dat je aan de voorkant de ruimte hebt, maar op de achterkant bij het pand dat hij net wat meer ruimte nodig heeft. Ja. Je ziet dat hij vanuit hier eigenlijk een beetje in een ronding trekt. En dat hij ook heel licht je split open trekt aan de achterkant. Okay. Dus dat hij niet helemaal rustig naar beneden toe valt. Want je wilt hem met zo min mogelijk plooien, straling hebben. Je wil dat hij eigenlijk gewoon om je lichaam heen zit, maar wel met je lichaam meevalt. Okay. En je ziet dat hij dus nu eigenlijk net op dit punt blijft hangen. Juist. Oké. En hoe kunnen we dat fixen dan? Hoe gaan we dat fixen? We hebben natuurlijk de ruimte aan de binnenkant gelaten dat hij nog versteld is. Hij is ook met een losse draad vastgezet dat hij makkelijk uit elkaar te halen is. Ja. En wat we eigenlijk gaan doen, is we gaan het achterpand wat meer ruimte geven. Dus we laten het voorpand zoals het is. Dus die krijgt niet meer ruimte erbij. En de achterkant geven we dus net wat meer ruimte erbij dan aan de voorkant. Dus dat hij hier met de rug mee mooier eigenlijk met het lichaam meevalt. Voor de kijkers thuis die de termen niet kennen. Dit zijn dus de voorpanden, zijpanden en het achterpand. Ja. Oké, helder. En kijk hoe je dat normaliter doet tijdens een passessie. Niet alle klanten hebben daar per se behoefte aan. Die zeggen dan go, doe je ding. Maak gewoon een foto, dan kan een klant het ook zien. Dus dat zie je nu op de film natuurlijk, de achterkant. En tenslotte zie je daar dan meer plooien. En ja, die plooien willen we natuurlijk weg hebben. Ja, ik zet met krijt vanuit waar we eigenlijk beginnen. Die begint altijd op een nulpunt en dan laat je hem uitlopen. Ja. Dat je de mooiste beleiding erin houdt. En dan eigenlijk dus van het achterpand meer ruimte erbij. En dan als ik hem zo zie op basis van de split, zou ik zeggen dat hij aan de onderkant er 2 bij mag hebben. Ik laat dat aan jou over. Dan valt de split mooi dicht. Dat is het belangrijkste. Het moet gewoon goed in verhouding zijn. En je merkt ook de laatste tijd dat ook mijn smaak, misschien omdat je ouder wordt, weet ik veel dikker. Het hoeft voor mij allemaal niet zo strak. Het moet mooi in proportie zijn. En ja, dat moet onderling worden afgestemd, alle losse onderdelen. Dat zijn we nu aan het doen. Oké. Super. Wat moeten wij nog meer doen? De lengte van de jas. Lengte. Ja. Hoe je die vindt. Mensen hebben altijd daar allerlei wensen en eisen voor. Wat ik het belangrijkst vind is dat hij net boven de kurve van de kont zit. Ja. Volgens mij doet hij dat gewoon. En met name, mocht je toch afvallen, dan is dat zo. En wat hier wel heel vet is, ik weet niet of de cameraman dat kan zien. Kijk, aangesloten patronen zijn het summum qua pakken. En ja, pardon my language. Maar wat je hier ziet, zie je dat zelfs de jas en de broekpatronen hier perfect op elkaar aansluiten. Met alle respect, dat seldom zien. I challenge you om dat te doen. Dus dat is wel een compliment voor de meter en de snijder. Ja. Dus dat zijn mooie subtiele dingen. Wat ik ook belangrijk vind, als ik dat dan kijk, hoe ik dat vaak vergelijk ook met klanten, is van, kijk, je kan zo gaan zitten met de Rolex. Goed, jongen, heb je ook 5.000 euro van je papa gehad? Of misschien wel iets meer. Een klant die veel succesvoller is, heeft een Patek Philippe, die herken je niet eens, die is 1 miljoen. En de klant die echt zijn leven onder controle heeft, die heeft geen klokje om. Want we hebben gewoon de tijd. Dat werkt beter. Dat is toch een beetje de filosofie die je ook vaak ziet bij klanten. Een legendarisch van Jan Willem is, wat doe je voor werk? Zo min mogelijk. Dan weet je dat de tijd is om je mond te houden en gewoon af te rekenen. Heel goed, dat was even een anekdote. Op het oog lijkt hij aan de voorkant ook gelijk te vallen. En ik ga er nog even nameten. Ja, dat blijft cruciaal, ja. Want ik ga dwars door jouw gebeuren heen.
Dus wat ga je nu precies doen? Niemand is helemaal symmetrisch. En wat je bij jou zien is natuurlijk die schouder, dat hij het veranderd heeft. En dat kan soms bij sommige mensen op basis van hoe dat in verhouding met hun lichaam zit, ook doortrekken naar de lengte. Ja. Dus het is natuurlijk ook belangrijk, want hij zit hier mooi op elkaar bij de knoopsgaten, dat als zometeen je jas in elkaar zit, dat hij hier natuurlijk aan de voorkant niet opeens een stukje langer is. Ja, dus dat links en rechts even lang is. Absoluut een schouder punt. Gezakt is daarin. Dus ik meet of hij even van de grond af is. Dus ik pak hem hier aan de onderkant. En ik zag onze collega Pablo in New York, zag ik daar zelfs een heel mooi apparaatje voor hebben. Ja. Die wil ik eigenlijk ook hebben. Het is gewoon een gadget, maar dat maakt het toch weer een bepaalde experience. Hij valt gewoon nog gelijk bij jou. Oké, cool. Ik zie ook zelf geen dissymmetrie. Dus ik ook niet, nee, maar Nederland ziet toch meer dan wij. Dus, en dat is trouwens ook wel interessant. Hè? Dus wij hebben hier heel veel klanten die eigenlijk eerst komen met vermaak. Met veelal dure pakken van, weet ik veel, Kiton of zo, Cesare Atolini. En hoe duur dat pak ook is, het zal, die voorkanten zitten altijd verkeerd. Omdat die schouders, daar kan je geen verschil in hebben bij confectie, hoe duur het ook is. En daarmee mis je dus eigenlijk volledig de boot gelijk. Want waarom draag je een pak? Om een bepaalde uitstraling te hebben. Ik denk niet dat je uitstraling is, mijn rechterkant is langer dan mijn linkerkant. Dus daarna zie je wat de essentie van maatwerk is. Een pak hoort gewoon altijd volledig custom te zijn. Daar is het hele kledingstuk op bedacht. Doe je dat niet, ja, dan mis je gewoon altijd punten. Dat kan je mooi in jezelf vermarkten met Made in Italy. Maar je gaat het gewoon verliezen in de essentie. Dat gezegd hebbende, gaan we weer door. Lengte is dus akkoord? Ja hoor. Super. Qua maten hebben we dan alles gehad. Bij een base fit is het natuurlijk ook het model dat nog redelijk aangepast kan worden. Nou, we hebben al besloten dat je in ieder geval voor de notch lapel gaat. Ja. Belangrijk dat je de revers-breedte ook mooi vindt. Ja, dat is, omdat ik natuurlijk heel vaak pak heb gehad, is dat gewoon hoe ik het wil hebben. Ja. Dat is het voordeel daarvan. Ja. Nee, maar dat vind ik goed. Ik vind dat ook altijd aan de hand van de meeste kleermaker. Dus de oudste die het patroon maakt, dat moet doen. Dus hetzelfde als een restaurant. Ja, peper en zout zal toch de keuken erop moeten doen. En dan moet je hem maar gewoon vreten. Hè. Daar komt het gewoon op neer. En dat is ook de interactie die ik altijd belangrijk vind met alle medewerkers. Dat mensen ook gewoon hun eigen ding kunnen doen. En als ik het breder wil, dan had ik dat bij het opdrachtgeven wel gedaan. Dus dit is goed. Oké. En het gaan voor de klassieke schouderinzet. Ja, dat mag gewoon doorgevoerd worden. Ja, omdat deze stof die is al zo, nou ja, kan ook wel krachtiger, maar die is al best wel aanwezig. Dat ben ik zelf ook. Dus ik denk dat je dat pak gewoon heel, een Bugatti heeft 4 wielen. Ja. Klaar. En wat ik net dus al zei, de tweede knoop is natuurlijk ook gebaseerd op de taille en de zakken. En waarom zit die zak dan precies hier? Wat is de gedachte daarachter? Op het moment dat de zak net onder de taille zit, heb je natuurlijk dat op het moment dat je hier die zakken erin hebt zitten, dat automatisch die knoop en die zak eigenlijk de nadruk op je taille leggen. Dus eigenlijk wat dat is voor de meeste mensen ook het zwangste punt, voornamelijk ook in de rug. Dus dat geeft gewoon een mooiere beleiding. Ja, oké. Dus daar zit de gedachte achter hoe dat ooit ontworpen precies. is. Maar het is natuurlijk bespook. Dus je kan zeggen van, nou, ik vind het toch mooier als die zak iets hoger, iets lager zit. Dan is dat nu natuurlijk een moment om het aan te geven. Ja. Ik zou hem persoonlijk bij jou zo laten. Omdat als je ermee gaat spelen, automatisch ook weer meer focus legt op die buik. Daarom. Het wordt een trauma, die buik. Toch meer squats doen en push-ups. Ja, dat zou zomaar kunnen. Nee, ik vind het gewoon goed. Ja. Ik vind het gewoon goed. En ik denk dat je ook hierbij gewoon het klassiek moet houden. Gewoon de klassieke proporties moet aanhouden. Een pak is ooit lang geleden goed bedacht. Ja. Dat werkt. Never change a winning team. Oké, goed. En de volgende keer dan zitten natuurlijk ook de knoopsgaten en de knopen erop. Ja. En normaal gewoon zoals standaard de 4 kissing aanhouden. Of zeg je, daar heb ik toch andere... Nee, gewoon 4 kissing buttons. Die knopen moet ik nog uitzoeken. Ja. Eventueel ook voor het revers. Ik wil dat revers eigenlijk hier gewoon plain houden. Ja. Of misschien toch een Milanese knoopsgat. Maar dat weet ik nog niet. Dat moet ik zo meteen maar beslissen, ja of nee. Komt helemaal goed. Oké, dus die jas die hebben we nu doorgenomen. Dit gaat dus naar het atelier. Wordt aangegeven wat er veranderd moet worden. En dat wordt dus de facto aangepast. En ik denk gezien het eigenlijk minimaal is, dat het ook gewoon tijd is om dat ding gewoon volledig nu in elkaar te zetten. Die stap kunnen we nemen. Je zou ook nog een tussenstap kunnen nemen. Wil je dat?
kost geld, reistijd. Dus wij proberen het meestal gewoon zo in 1 keer te doen. Maar je moet doen wat nodig is. En voor sommige mensen is nog een extra stap nodig. Oké, als jij het Colbert bij mij kan doen... dan Geen vragen meer, want als ik het maar uit heb, dan... Nee, ja. nee, ik denk dat dit goed is. Super. Okay. Ik ook even mee hem over je schouder heen met de spelden. Voilà. En het feit dat er natuurlijk geen voeding in zit. Ja, dat merk je hier, hè, dat die mouwvoering cruciaal is, maar blijft daar hangen. Goed. Super. Dus naar de broek toe. Bij het afspelden van je broekband merkt wel, zeg maar, bij de heup, bij de gulp, dat je daar wat ruimte tekort komt. Omdat je ziet ook, nu die gespeld is, dat hij hier eigenlijk een beetje opentrekt, omdat hij dus eigenlijk... Dat zie je omdat hij dus niet perfect bij die lijn aansluit. Precies. Voel je dat ook in de broekband? Of zeg je ik zou zeggen dat die broekband eigenlijk strakker kan. Met name omdat het overhemd hier, dus dat heeft met die rugcurve te maken. Dus de lage rug en hoe die S verder gaat. Ja. Daar zit gewoon ruimte, dus die moet strak worden getrokken. Ja. Nee, dus de broekband kan strakker. Ja. Dat is belangrijk. En de hoogte waar die nu op zit, die voelt ook gewoon comfortabel voor je? Ik heb hem op de heup maar net een centimeter erover. Maar dat is een issue met de welvaart hier. Kan je dat zo aanhouden, ja of nee? Wat is fraai? Ik denk dat dit gewoon nog kan. Ja, het kan. En we zouden hem eventueel dan aan de voorkant nog iets ronder kunnen maken. Dus dat wat bedoel je met ronde? Je hebt je buik. Ja. Normaal bij een broekband proberen we hem zo recht mogelijk over de buik heen te laten lopen. Maar dan zit hij natuurlijk bij jou op het breedste punt. Dat werkt niet. Precies. Dan blijft hij ook niet goed zitten. Zit ook minder lekker. Dus wat je kan doen, is dat hij zit, als je zo naar de zijkant draait, zie je dat al een beetje. Ja. Aan de achterkant iets hoger dan aan de voorkant. Dus hij zakt wat in vanwege die buik. Ja. En je zou kunnen zeggen van ik wil dat hij wel gewoon hier nog net iets hoger zit. Dat we hem nog iets ronder daarvoor snijden. Als je zegt van dat vind ik fijn. Ik weet niet, ik heb er een beetje scheid aan om eerlijk te zijn. Het hoeft ook niet. Nee, het kan. Ik hoor graag dat gevoel. Nee, ik denk dat ik hem, zoals kijken, gewoon zo wil houden. Want kijk, ervan uitgaande dat dit ooit weer eens minder wordt, dan hangt hij half op je kruis. Want dan kun je hem altijd nog aanpassen daaraan. Dus op long term denk ik dat dit, net als met de andere dingen, de meest sound en safe optie is. Oké, goed. Dus ik wil hem hier dragen. Ik zal hem vasthouden. Hoe voelt hij als ik de band zo voor je vasthoud? Die voelt gewoon goed, maar ik voel hem wel ook dan hier nu op de bibs gelijk aantrekken. Ja, en dat heeft weer te maken met ook deze strak. Oké, dus dat gaan we zo doornemen. Het gaat echt puur om de broekband nu. Ja, dus gewoon hoe die omvat. Oké. Zet ik daar heel even een markeringsspeld in, dat ik weet hoeveel we hem strakker willen. Ja. En dan pak ik even mijn krijt. 1, om hier die heup aan te geven. Dus dat hij eigenlijk, want aan de voorkant, aan de achterkant zie je dat hij gewoon best wel oké zit. Kan hij een klein beetje meer ruimte hebben, maar het zit voornamelijk echt naar voren toe. Dus 1 tel. Eigenlijk hier net tussen, dat hij hier meer ruimte krijgt. Ja, want daar zie je hem inderdaad, valt hij niet lekker. Ja. Dat heeft waarschijnlijk bij mij ook te maken met, zo intiem gaan we, met het soort ondergoed dat ik draag. Hè. Ik draag altijd een boxershort, maar echt gewoon een wijde. Ik doe niet aan die strakke elastieke gein. Ik vind dat zelfs echt mijn huisstijl. Wat mij betreft mag je dat ook zien dat ik dat draag. Dat zal wel tegen alle regels ingaan. Maar hier zit dus echt wel stof onder. Ja. En ik heb natuurlijk ook nog dat ik zo meteen, dat is mijn ding, zo'n monnikspij aan de binnenkant wil hebben als afwerking. Die moet er ook nog ingezet worden. Dat gordijn of dat curtain. Ja. Dus er komt nog wel ruimte bij. Dus dit moet ruimer, zeg jij. En hoe ga je dat doen dan? Hetzelfde eigenlijk als bij de jas bij die zijnaad. Ja. Hier, ik zal dat even aan de kant laten zien, dat is wat makkelijker voor de camera. Hier loopt die naad. Ja. Die gaan we dus eigenlijk openleggen. Ja. En dan schuiven we hem eigenlijk naar voren toe, dat hij wat meer ruimte krijgt. Ja, oké. Dus dit wordt strakker en dit wordt wat ruimer. Ja. Dus nog meer op mijn eigen curves. Ja. Ja. Nou, en dan zei je net ook, dus op het moment dat hij hier wat strakker wordt, dat hij ietsjes bij de bil begon te trekken. Ja. Ik ga hem daar ook net een klein streepje op zetten. Want dan gaan we het kruis ook net een klein beetje bij de ronding van de bil iets verlagen. Dus dat hij net iets meer ruimte heeft in de ronding. Ja, oké. Goed. Ja, ik denk dat dat het is. Hij voelt hier wat...
Iets te veel herenliefde. Dat is niet mijn cup of tea. Goed. Hebben we de band, de heup en eigenlijk de kruis gehad? Had je daar zelf nog dingen aan die je zou... Nee, dus dat bassin dan, als dit gecoverd is, dit wordt wat ruimer en hier hebben we espas, dan denk ik dat dat gewoon goed is. Mooi. Oké. Hoe voelt hij voor je bij de bovenbenen? Ja, bij de bovenbenen, hier zie je die boxershort, dus dat, I don't care about that. Hier zal meer ruimte komen. Ja, ik vind die bovenbenen eigenlijk gewoon goed. Ja. Misschien kun je van mij even een stoel pakken. Ja. Je moet er natuurlijk ook in kunnen zitten, hè? Ja, pas op met de spelden bij het kruis als je zo meteen gaat zitten. Goed. Hier hebben we een stoel. Voilà. Ik moet deze even op de goede hoogte houden. Ja, en ook een klein beetje bij je bovenbeen omhoog. Ja, zo hè. Zo want dan heeft hij nu natuurlijk ja, goed. Ook nu wat weinig ruimte. Ja, daarom. Nee, kijk, je krijgt altijd natuurlijk dat hij wat strak gaat zitten. Maar hij zit mijn inziens niet te strak. Daarbij deze stof, wat is het? Cape Horn van Holland Sherry. Weet ik hoe die stof zich gedraagt. Zo diep kan je dus gaan. Hij rekt altijd nog iets mee over verloop van tijd. Dus ik denk dat dit gewoon goed is. Met name als hier nog wat meer ruimte zit. Ja, het is ook als je naar je naden kijkt, aan de zijkanten, zie je ook precies op het punt hier waar we een weide gaan maken, omdat die draden natuurlijk losser ingezet zijn, dat daar ook de meeste spanning op staat. Okay. En hier heb je ook natuurlijk dat er wat spanning op staat, maar dat is logisch als je gaat zitten. Maar je ziet dat die mooier bij elkaar blijft zitten. Ja, daarom. Dus hier is het wel nodig dat die iets ruimer wordt. Ik pak hem iets lager nog als ik zo de naden zie. Oké, doe dat. Net. Kunnen we altijd weer strakker maken. Ja. Ja, en je ziet gewoon dat hij net iets lager, nog net ietsjes te veel op spanning staat daardoor. Dus als dat net wat ruimer is, dan zit dat nog net wat mooier. Kunnen we door, hè, denk ik. Gaan we weer staan. Zo. Zet ik de stoel weer even aan de kant. Ja. Hoe vind je de pijpheid aan de onderkant? Eens kijken. Ja, dat is ook een discussie, ook online. Die mensen die zeggen het moet zo, et cetera. Het is een kwestie van smaak. Je hebt mensen die hem tegenwoordig weer de klassieke willen, dus echt vrijwel recht. Oh ja, maar dat zei ik aan het begin al. Dat is leuk dat jouw smaak is, kerel. I don't care. Het belangrijkste is dat je hem zelf prettig vindt zitten. Dat is waar het om gaat bij en je maatwerk. hebt ook mensen die hem nog strakker hebben dan dit, ja. En wij, dat moet je allemaal zelf hebben. Ik heb verschillende stijlen, maar bij deze denk ik dat ik hem zo eigenlijk wel goed vind. Om eerlijk te zijn, ik vind die pijp gewoon natuurlijk lopen. Dus de billen die zitten voor de rest, er komt nog iets meer ruimte, waardoor die iets beter valt. Ja. Hier heb je natuurlijk altijd je beweegruimte, anders kan je niet lopen, niet zitten. Ja. Nee hoor, ik denk dat dat is wat mijn smaak is. En over smaak valt te twisten. Dat is de hele essentie van wat we hier doen. Heel goed. Super. Dan komen we natuurlijk bij een ander bekende euvel bij mij. De broeklengte, hij zit nu inderdaad recht op je heup. Ik ga aan de achterkant bij de schoen meten of hij gelijk valt. Ja, er zitten ook weer verschillen in die heup, hè? Even kijken. Ja, jij staat gewoon ontspannen voor de rest? Ja. Volgens mij wel. Ik heb het idee ook... Links is een halfje langer dan rechts momenteel. Broeklengtes zijn heel persoonlijk. Sommigen willen ze langer, korter. Belangrijk, als je dus op de basis kijkt, vind je rechts mooier of links? Dus ja, nu natuurlijk rechts, omdat deze zonder break valt. Ja. Ik heb altijd natuurlijk schoenen, verschillende. Hier zit die monk strap, dus dat bandje van die schoen, die zit erbij. Dus ik bekijk hem vanaf de zijkant. Nou, wat ik wel een beetje echt mijn stijl vind, is dat wat je nu ziet in de spiegel, dat je net zo'n, hoe zeg je dat? Curvature ziet, waardoor die sok nog zichtbaar is. Ja. Dat zal voor traditionalisten te kort zijn. Sommige mensen dragen die broek van Nederland helemaal zo. Ik vind dit een mooie in-between. Dat is waar ik van hou. En daar gaat het nu om. Dus we gaan voor deze. Dus die linker mag wat korter. Ja. Maar dat is dus ook verschillende heupen. Net als met die schouder, et cetera. Ja. Dat is minder dan voorheen. Vroeger was het meer. Dus 2 centimeter of zo. Het kan zijn met hoe je tegenwoordig beweegt natuurlijk.
Ja, spieren, et cetera. De modus operandi, de hele anatomie van de mens is... we're an interesting machine, om het zo maar te zeggen. Maar ja, belangrijk dat hij nu dus goed is. Ja, je moet dus altijd realiseren dat je bezig bent met een momentopname. Hè? Absoluut. En dat is dan een voordeel. Is het dat je vanochtend gesport hebt, zal die heel anders zitten? Nee, die heb ik niet gedaan. Niet gedaan. Nee, maar dat is denk ik ook wat mensen dus vaker gaan beseffen in een bespoke proces. Is van zo'n pak is gemaakt op long term. Hè. Kun je over jaren aanpassen. Het is een tijdloos iets. Dus uiteindelijk ben je vaak ook veel goedkoper uit dan wanneer je confectie kiest of made to measure, weet ik veel. Valt nu gelijk aan de achterkant daarin en dan trek ik hem door naar voren toe. Juist. Dus samengevat bij die broek, die band gaan we strakker maken. Hier gaan we wat meer ruimte creëren. Kruis gaat iets naar beneden. En die wordt wat korter. Ja, precies. Volgens mij hebben we dan zo'n beetje alles nu gedaan. Dus ja, dit was dan de eerste fit van het Based Fit proces. Wat we volgens nu gaan doen is natuurlijk alles noteren, briefjes maken wat er aangepast moet worden. Dat gaat naar de kleermaker toe. Of Amy doet het zelf, maar ik weet niet of er tijd voor is. En dan hebben we volgende keer de video met de aanpassingen. Gaan we kijken hoe dat is uitgevallen. Ja, dan zou je richting het best mogelijke resultaat moeten gaan werken. Dus ik ga nu nog voor mezelf beslissen welke voering wil ik erin hebben. Hoeveel knopen wil ik erin hebben? Welke knopen? Wil ik eventueel andere details nog? Kleuren stiksel of iets dergelijks? Wil ik dat de zakken open, dicht zijn, et cetera? En ja, wil ik hier wel of geen knoopsgat? Heb je zelf vragen, opmerkingen? Ja. Geef een gil.